We're going to Vapiano. It's a very nice restaurant. Ja, je kan pizza eten, pasta. It's one of the best restaurants. If you really like... Wat zeg je? Monnikenpis. Ja. Oh, look at this. Monnikenpis. Okay, we gaan naar Vapiano. It's one of the best restaurants. If you really love pasta or pizza, then I recommend this one. Vapiano. Ja, ze pasta hè. En pizza hebben ze ook. Maar je kan wel binnen eten, toch? Volgens mij wel. I don't know if they're open. I don't know if they're open. Goede vraag. Hallo. Een vraag. Zijn jullie open? Ja, ik kan gewoon plaats nemen via die code online bestellen. Oh, kan ik online bestellen? Hoe bedoel je? Er staat een code op die tafel. Op tafel, oké. Ja. Pascal, kom je? Oh, we are going to eat. Mogen we een plek kiezen? Oké, even hier. Waar gaan we zitten? Where are we going to sit down? Zou je hier zitten? Oké. Huh? Ja, die is gereserveerd. Oh, gereserveerd. Ja. Well, where are we going to sit down? Wat was dat? Maar we kunnen ook gewoon niet. We kunnen ook hier zitten. Ja. Maar hier staat... Gaan we hier zitten? Oké. Oké, we are going to sit here. And they have this code. Waar is het recept? Dat is een menukaart eigenlijk. Is het een menukaart? Volgens mij wel, ja. Ja. Look outside. Wow. Sweet pasta with cheese. That's nice. Maybe more better. It's olive. Very nice. I like it. Very nice olive. Fantastisch. Ja, eten komt eraan. Ja, ceviche. Wauw. Het is tuna. Pizza. Wauw. Lekker hè? Ja. Het ruikt lekker, is waarschijnlijk... Bon appétit.